Ik let me das Thema aan en mij schijnt het al schwierig twee klassen geven, maar ik word aan de weer laatste bij. Dat ging nog veel meer, want eerst werd ik ten eind komt. Dat is een arbeid wat mij, wat mij denk dat maar schijn gewoon heeft. Ik weet niet, ze krijgt het counseling recht als op mensen treffen en met die spazieren en zo weer. Niet zo. Wat een antwoord is, wanneer ik een vriendschap heb opgebouwd, dat is schwer met een mens. Is we even onder, niet zo dat we kan van dingen spazieren. Ik zei eerst weer te wem een centrum weer met een ding dat ik die mensen daar klassen geven. Zo, die mannen vroeg, die zijn die pinklich, ja, we klassen geven en dat zie ik aangewarden als iedereen weer een tovertruc opbouwen dat, ja, wenn we leren verzekeren dat dan de Gottes God schenken dat we kan dat hand geven dat de as hoopning. En voor mij is het, wanneer we niet hoopning geven kan. Dan zeggen we mensen aan onszelf geleerd. Wat helpt dat dan? So, ja, maar we kunnen hoopning geven. En wat je, de wereld heeft veel rood. Ja, die hebben een programma voor mensen wat wittig zijn. En gewoon zo'n programma daar. Ik weet van een man, hij zei, want je gevangenis te mij is dit. Hij weer een paar dagen waren buiten geweest. En ik vroeg wat er weer. En hij zei, we waren zo wittig geworden. En had je vet. En ik zei hem, die had je toch dat programma genoemd. Hij zei, het programma dat niks, zegt hij. Mijn hart blijft hetzelfde. Dat had niet geändert. En wat we verzekeren te doen, ja, onze arbeid wat we doen, we verzekeren een zeil door hand te brengen waar de werkelijk hulp is. Ja. En we zeggen dat is Jezus Christus, dat is waar de grond is. Kijk maar, een mens hier verloten dat, die heeft Jezus, wanneer ik aan Jezus im hart aan, die heeft God zijn woord door, dan komt hij best zoveel wieder als van wie hingen aan dan krijg ik helemaal moeten zeggen wat hij doen zal. En zo, voor mij is allemaal het eerste, wanneer ik met een persoon spazieren doe, meest van de eerste vrouwen, waar ik vrouwen, wo stehst du im geloven? Okay? En ik heb me mal een paar vrouwen mal opgemerkt, opgesteld, ik mal lezen deed. En mij weer interessant. Ik wil eerst iets als dit aanvangen. Ik wil manchmal vrouwen zeggen, wat voor geloven hast du? En wat leefst du? Well, zoveel mal heeft een, ik zie een Christ, ik geloof in God. Zo, ik vraag ze dit. Zo, wer is Jezus voor die? Weet je wat, we eerst aanvangen, helemaal diep aan te gaan, maar eenmaal dan vangt het aan, nou, ik weet niet. Ik heb veel van hem gekend, gehoord, maar ik ken hem niet persoonlijk. En dat kwam zo hastig uit bij een persoon, wat iedereen zei, diep troubles is bij je was. En ik zei, nee, ik merk dat, we mensen, we brokken God manchmal dus in de spare omvattig. En is alles schwer, alles vast aan, dan met eenmaal, dan roepen we uit naar God. Zoveel kennen we hem. Wel, wer is hij dan voor die mens wat God heeft, de goef geeft om vertalen en dingen uitbrengen. Vertalen dat hij tovertruc gewend heeft met die mensen. Wat brok wie het eerste dan aan? En wat je voor mij is het meest klaar is dit. Dat wanneer Seelsorger niet een persoonlijke gemeenschap heeft met God, dan is het niet naar bed. Dat schafft gewoon. Because wat je meest klaar worden, wanneer ik den weg niet moet chande, wil kan ik hem nächste aanwijzen. Dat meint niet dat een Seelsorger met alles dat beleefd heeft wat je een mens heeft. Dat leef ik best goed. Einem zei ik maar zo stil, du geloofst alles wat Paulus die zegt, en die hebben nou gedronken, die hebben niet drugs gebruikt. Maar du geloofst wat die heeft door God heeft door hem gedaan. En hij zei, ik geloof in hemzelfde God, dezelfde kracht is daar. Want ik heb niet alles kon metvallen, want we spelen daar niet van depression, maar ik geloof, we hebben alle depression gehad, was zo moet. Dat is een slaagje, dat is die stuff, vielleicht niet op een jaar, en ik heb een maand, dat is dan. Maar een paar dagen, dat is zo leuk. Wel, dan heb ik ook metvallen met die persoon. Maar weet je wat, dat is echt zoveel te doen. Ik dan bladlag naar een hupsen. Ik heb me angst, ik word niet terug uitkomen. Die voor is dat de zin interesseert ons. Weet je wat, we zijn mensen. Die voor is dat we worden nankruipen en vangt ons zo goedlich te horen. En ik weet van de Seelsorger, die zijn in een zinnenleven nangekomen, because die zijn te weit nangekropen. Voor mij is het veel weg, ja, dat we wasser moeten afblijven, dat we nog gaan, we hebben grond, we hebben voeding, want we rauf lang doen, want hij wel, dan reikt hij een haak en dan kan we hem helpen. En zolang de mens niet wel, die wordt niet. Ik hoop, je kan me persoonlijk zeggen. Ja? Eigenlijk ganz veel mensen helpen. Maar weet je wat, manchmal dan redt einer met een persoon. Zo, die wil niet. Wel, ik zei, kijk maar. Ik had hier verteld, ik kon die kracht dingen zijn wat God versprechen heeft. Weet je wat, dat is die wil, die hast je hier. En ik heb manchmal in die vraag, is dit zo, wie spelen het alle voor, geloofst je aan hemel en hel? Weet je, manchmal moet een beste vrouw staan. Ik heb een grote leven in de Bijbel en ik eerst lezen dat we Jezus vrouwen staan. En dan moest de mensen antwoord geven. Op dat kan Jezus wat opbouwen. En ik geloof, wie maakt niks zo staat.
Manchmal ga ich mit den großen Dingen anfangen. Ich gleich so manchmal die Gedanken, dass das, wie bringen gleich bloß erst die große Steine in den Stich. No, warum nicht? Kriegst du erst ein Bild gehouden, mal naar het hart gaan. Ja? Wat gaat die dan? Weet je wat een veelmaal, wat ik gemaakt heb als een mens is touw. Waarom? Because mij zitten mal die zaken geworden. Ik weet dat, dat is eigenlijk twee schijnen. Niks. Hij had geen touw vertrouwd die. En ik zei, dat kan je verstaan. Ik zei, want mijn hart al zo ver is twee gebroken. De stekken gegaan. Mij wordt ook voorvallen de nächste touw terugzien. Ik kan het verstaan. Maar weet je wat we met kleine dingen aanvangen? You know, wat gaat hier? Wat luistert u van Jezus? Je hebt het in hemel naar haal. Wat hast u van dat geleerd? Nächste vrouw heb ik, is dit. En die vrouw kent mij, een vrouw, want die was deze nacht gestorven. Hoe geloofst u, was die zijn? Weet je, hier komt iemand die zei, is dit, dat kost u niet weten. En ik zei, is dit, wat weet je van de Bijbel kan wijzen, dat we kunnen die levende hoop in ons hand, we kunnen juist zijn. Wat geloofst? De laatste vrouw again. Dat is dit. Want alles wat u geloven is, niet waarheid is. Wist u gleich niet die de waarheid zegt? Zie. Dat wel. Because weet je wat, manchmal zijn die al twijfelig. Afstand. Heeft God lief voor mij. Weet je wat ik nou zei voor een ander aan, als krijg zo'n persoon wat, vielleicht sehr schwierige dingen beleefd heeft. En weet je wat, dat is gewoon helemaal bloos schwierige dingen. Dat is manchmal bloos, daar ik nou het juistlich misbruik, hoe een mens als wie of je komt van God, because ze willen zich echt naar God. En ik gebruik dit beeld hier, dat is een voorbeeld te aanvang. Hier is een persoon, wat ik nou een voorbeeld gebruiken, dat is die zien wat waarheid van zijn papa, en dat moet werkelijk op een schwins terugkomen. Weet je wat ik geleerd heb als een mens moet werkelijk eng zijn voor de hulp aan hem dan. De laatste wat je doet is, 10 best je dit, nu wil ik dat proeven, nu wil ik eerst moet ja, nou moet zijn. Weet je wat dat is goed gemeen? Die fehlt er nog gleich. Weet je wat, als mensen zich eng komt, dan is mij immer deze vrouw, nou wat best je eng gekomen, wat is passiert? Ja? Kijk maar, van zo'n vrouwen blijf ik weg. Dat is, waarom deed je dat? Nou niet met een vrouw. Dat je hebt grote, die maakt het ook zo'n laatste uitred geven. Ik vraag dus dit, wat maakt deze stad denken? Waarom dacht je ze dan? Wat passiert er? Well, dan kan het niet zijn. So? Maar kijk maar, zo'n persoon is dit, werkelijk im hart, als het twee, dat is verlumpt, de eerste op een schwinstrach, weet je wat, wanneer je aan wordt vrouw, wat jij dit al fijn? Because they schien geven, dat is alles fijn, wie zijn fijn. So ik zei dus dit, want alle heinen hak wit zijn, dat is al niet naar de hand man gaan. Die tekenen zij eruit. So dan spelen we, goede mensen verden. Bezits van de mensen, ik al bloos heb, weggesmeed, dat helpt onmogelijk en die geeft een schram, wel dan loten ze dat, ze wordt niet meer spelen met dat. Maar de mens krijgt immer, de mens wordt bij de laatste minuut, dan hebben we de goede mens zijn. Ik kan niet zoveel je zindig is, Jan, ik zie nog de goede. Maar dan is manchmal de vrouw zegt, waarom is de mens in de leeuw waar hij van jou bent? Wat is passiert? Weet je, ik geef dit bijspel. We kunnen 3 weken hier aanchecken, waar we zijn. So? We als mensen, ja, en ik kan dit manchmal beter verstaan, krijg wanneer ik red van tovertru, waar merk ik me op de nächste. Want ik would zeggen, well, ik ga niet in grote issues. Want ja, mijn vrouw, wat is het? Wat zijn we met allemaal? Fijn, dat jij dit te houden, dat is goed. Okay. Maar wat wanneer werkelijk alles uit weer? Wat ik kan zeggen? Probably not. En dan heb je maar onze stip met die mensen, we spelen dit over wat ik doe. So er zijn te vals, voor 3 maanden. En ik in de office dan holen. Weet je, manchmal, ik heb mijn ervaring, wanneer ik uitga in een Schottenbaum zat bij een picnictable. Met hem vertellen, buiten. En alle vrije laf, ja. Maar dat is manchmal leichter voor en ik kan verstaan in de office staan, dan je van dingen reden, we China checken dat, en zo weer. Ik kan het verstaan. Ik wil het maar zijn verstaan. Wel wordt mij dat gewoon mal opmerken, ten mens. Voor mij ook betterlijk slecht wordt gaan. Wel leg hast dan. Zie we zijn, we lust mal opmerken, schei die uit. Maar dat is goed, ze leg hast dan. Dat is goed. Kijk maar hier, dit vriend hier. Want we weer een dagje gaan wat hij is, joh. So hier wil ik mal in, ik lees mal een sprookwoord. Ik bruk dat ver, en ik weet het post hier naam. Kijk maar hier. Een mens, die zegt wat hij zegt, en die deed wat hij deed, wanneer hij denkt zoals hij denkt. Okay, denkstil. Okay? We zeggen, jij zei, wel, ik zei ons kop, ons verstaan, dat is ons hart. Dat is hoe jij zei, alles uitkomt. Wanneer ik slecht het aan je program, en alles staat, wel ook wat slecht uitkomt, dan kan ik goed uitkomen.
Ja? Gouden dingen komen van God. En wanneer hij dus Roma 8 vers 5 zei, wel hij eet zijn vlees en ik kan hem niet vernemen. Maar niet check mal hier, hij zegt, hij denkt zoals hij deed wat hij deed, zegt wat hij zegt, en hij denkt zoals hij denkt, en hij denkt zoals hij denkt, wenn hij gelooft wat hij gelooft. Dus geloven je worden. Dat is hem zien wat dan je plant. Okay? Wanneer fertig is je worden, je zegt dat besser hebt was niemand te wat komen, en dat voert dan aan. Dit vangt ik zelfs om van zich dat te geloven. Maar check wat hier passiert net. Wanneer je gelooft wat hij gelooft van God zijn woord en van zichzelf. 3 dingen. En die 3 dingen, die moet niet aangesobeld. Ja? Because verten, hij deed zich, zoals hij is, zo moet God dat wel zijn. Ik heer dat mij allemaal in uitdruk, mij kan je vergeven, dat je kwijt. En ik zei, en waarom God bidst u dan? Meinst du wat ik die kan in de Bijbel wezen en vergeven? Oder weißt du bloß wieder, dass das geloven, weil die sind wat ik doen, die zijn te groot. Kijk maar hier, dat is wat de Bijbel dan komt. Ik zei, verten ze dit, niet bloß du dat lezen, die Seelsorger, wanneer de Bijbel met heeft, of du hast, laat arm dat maar lezen. Want eerst eenmaal niet, daar gaat, zei, lees dat nog eenmaal. Nog eenmaal. En weet je wat, verten, ik wil niet allemaal zijn, maar ik moet voor mij oppassen dat ik niet dem Herrn je spelen wil. Dat nu moet je dat verstaan. Nee, dat moet kwijt. Weet je wat, ik wil me zijn, want mensen zo'n schwer leven als daar gewoon, ik had het niet. Ik weet niet hoeveel, dat is toepgebuut. En zo, wanneer hij aan God denken dat, am erst dat schwierig, because weet je wat, kijk maar hier, ik verzocht een policeman te maken, ja, dat is een policeman. Ik mocht dat iedereen een mens, dit is zijn beeld van God. Dat mijn krijg handtrek, krijg reden, krijg alles krijg dan van nee. Boom, is de politie daar. Nou, dan krijg je gestraft. En dat hem gewassen, ja, niet leeft er van God. Ja, dan checkt God zijn woord krijgt ze staan aan. Die wordt niet God zijn woord lezen, because dat straft bloos. Dat is God. Weet je wat, ik kijk maar eens dit. Want wie een accident worden zijn. En weet je wat, meestal alle accidents in Mexico waar ik kan, dat zijn 3 soort mensen, ja. Die transitos daar, die wil je krijgen, die weet dat je zegt. Du hast übertreten, ja, en dan komt de nieuwsgier, ja. Die weten krijg wat je zult doen, die weten was krijg, dat is niet moeilijk was, maar die weten. Niet zo? De laatste hier, dat is de ambulance vooraan. Die heeft een schram wie hem schuld is. Hem dat nog niet. Dan zien als je ziet, die mensen zijn, zij verwund zijn, zij kunnen helpen, die dingen te heilen. Wer is het meeste welkom dan bij aan? Wordt niet dit zijn wat niet rechten deed, en hebben niets te zijn, bezit dat, hij wil die hier helpen. En weet je wat, wie Seelsorger zullen in de stad zijn. Weet je wat de Bijbel zegt ons klaar, du sollst niet rechten. Dat is God zijn arbeid. Ik bruk aan bij verdam, dat hier voor mij, ja, hij zegt, maar best wel super. Dat weet je wel. Dat weet je. Am veel te moeten een rit te krijgen. Wat doe ik dan? Wel, een van deze beiden zie, no. Deze hier in mij, die kan voor de fan counselen. Die weet een kraak wat te veel. Ja, maar deze hier, weet je wat, deze hier, die ligt hem doel, die is hem goud. Ja, ik heb aan het beeld, kijk, zoals Christus ons goud is, die voetarm en die is hem goud. En wanneer mensen is luifheilen net, vele dingen passieren. Vele dingen passieren. Want God kan daar aanschaffen, die luif geven, weet je wat, wanneer mensen is luifheilen net, maar eenmaal wat aan, dit beeld is gewoon maar wichtig. Meestal weet je hoe waardig zo'n mens wie is dan. Maar weet je wat, dat niet voedt, automatisch liever nach, veel dat. Want mensen waardige mensen, als anders krijgen dan een dokter de hand, ja, weer dat is. Maar de langste mensen waar ruut heeft. Ja? Want als je naar onze wereld, die psychiatristen en onze die dokters, die holen die mensen eenmaal de week na, dan ligt ze op zijn sofa, en dan vertellen ze garbage water over die. Alle garbage water. Ja, next week komt zo 3, alle garbage. Wanneer kan een mens losstaan? Alles wat hij doet, is de ganze geschichte, waar spelen, no denken, maar we zijn helemaal niet vrij. Kijk maar hier, voor mij, zo'n persoon is dit, die asked this mens hier goud. En we hier, die we hebben Seelsorger geschoven, en we hebben hier veel gehoord, dat ons manchmal niet duidelijk is, wat jeft dat ons dan. Maar weet je wel, mij zo maar klein worden, ik probeer me gewoon wonderen, ik vind alles goed genoeg. Die mensen zijn daar schwere dingen gegaan, en die veel help. En krijg is dit, want mensen is met zijn wunden te doen heeft. Kijk maar, wie is Seelsorger kan het ganz meeste te doen, wie dat vriendschap gaan opgebuten, die persoon, ja. Kijk maar, ik moet wat is dit, maar ik weet wat ik meen, niet zo. Het hoort,
als dat wat jij zei voor alles uitkomt, is zeil. Ik want die mensen nog van dat reden doen. Dan is zeil. En kijk maar al die wunden wat hier passiert zijn. Door vieren, door werken, door dingen uitdenken. Niet zo. En met zichzelf zo wij doen, hebben we de next nog wij doen. Weet je wat, ik heb een pakket van mensen, wij manchmal die heeft bloß abgegeben. Wie weten van mensen in hun leven nemen dan? Die zijn om eng geraakt. Dus dat is niet ergens weer, wo die kan opmerken. En ik had manchmal dat zit gemaakt, dat ieder mal, want een mens kan zich mal opmerken te wem. Dan wordt het leven lichter. Weet je wat er veel zijn staat, dat broek wij unbedingt Seelsorger zijn, op een werkelijk, en tjen God is wat in weichen God kan. Dat is een ritwaai, ja. Zeg maar, wie niet moet hoop geven, even kan, wel, dan leeft die mens pas wieder in deze dingen hier, mensenfurcht en Gottesfurcht. Want, Gottesfurcht, dat is een ganz aardige Gottesfurcht, ja. Hij heeft een angst dat God is met zijn homer en policeman. En hoe wil die mens dan handelen tot op? Wel, weet je wat ik merk, dat is veelmaal, dat worden de zeer fijne mensen. Die worden alles recht doen. In de gemeente, die worden niemand trouble zijn. Die worden karakters, maar die hebben de vrede. Die willen zich nou niet met die troubles die we deel komen, because we hebben ons manchmal aangebeeld, we zijn de einzige wat in de troubles hebben. De nächste wat me niemand verstaan kan. Maar dat kan zijn. Maar kijk maar hier. Ik leef hier dus dit, want wie dat licht zijn, als de Bijbel zegt, wie zijn het licht en het zout zijn, weet je wat, dat wordt uitdagen, die mensen worden je traag gaan en dat. Ik leef bij bijspel dus dat een mens zei, wel ik zie een Seelsorger wel, want de mensen niemand naar die komen, dan ga ik een vrouw. Is het? Maar wat is dat? Because een mens werkelijk, en dat gebruikt mijn kwijt, dus Daniel zegt, die gebruikt grote diploma's aan, papier. Die mensen die hebben wat? Van de mensen. Die kant in weg. Die hoopning is door. Die dag van hoopning. En ik lees dat zo wie zijn. Hier einer, wat met zelf schaffen dan. En kijk maar, weet je wat, ik had klaar, God is alleen wat een hart aan chicken dan. Die weet wat, als een mens kan me verliezen. Ik weet niet hoe kracht is dit zijn. Die kan me verliezen. Ik weet niet hoe antwoorden. Ik heb manchmal mannen gehad, die zeiden zu mir, Lothar, sie zeiden, wenn ich can't onchicken, dat ik kon bloß gelijk een extra chicken. Ik zei, dat had ik niet gewusst. Ik had niks gemaakt, ik zie niet God zeggen. Maar die voelen zich immer verpleegd. Ik zal dat zijn. Ik zei, dan heeft God die had geschaffen, niet John Elias. Ik kon dat niet. Maar ik kon niet aanwijzen hoe de vergebung is. Mir is dat klaar. En ik kon ieder helpen klaar maken. Maar kijk hier, weet je wel, wanneer mens eenmaal kan vrij zijn, want Jan vriend, ja, dat moet ook een Seelsorger zijn, je kent God, maar ik kon hem dit weg wijzen. En weet je, ik geloof dat God merkt het hart right, heeft een verlangen. Weet je, veel mensen wat een zin in leven en die hebben zo'n verlangen. Die kan lied, rammen of een familie is dat. En die worden zo manchmal denken, mens, waarom kan ik zo niet gaan? Wat is er met mij? En ik zeg, waar wie dat licht zijn, ja? Dat we ons opstellen en te zijn, vriend is dat. Ik weet, einer schrijft mal een boek, ik lees dat mal in. En hij zei zo steeds, want hij wil eerst, hij trok van een nieuwe gegend aan. Hij wil de ganze zaken, van de eerste dingen wat hij deed weer, hij ging nobber te nobber. Hij wilde mensen gaan. En hij deed best wel stil. Hij zei, hij ging naar het huis, reden met de persoon en zei, weet je wat, ik zie een christ en ik leg te beden. Hij ging ergens wat ik wil deze week voor hun beden. Hij zei dat we toen stonden, meest nobber voor nobber had wordt. Weet je wat, dat jij van die gelegenheid de nächste week waar omgaan. Zijn we daar van deel. Weet je wat, dat is wat dat. Weet je, hij zei, hij bracht niks flyers uitschrijven en brieven. Maar hij zei, de mensen tjanden aan, because hij zei, dat ligt achter. Hij houden het leven van die mens. En ik leef dat zo aan zo'n dagen. En ik leef ook, kijk maar, ik weet niet, dat helemaal glikken zijn dagen. Ja, ik leef hier ook aan de tijden niet zo. Maar daar wij, die vrede zullen zijn. En weet je wat, wanneer een zuil vrede ving dat, vielleicht bij dem Seelsorger, ze staat wieder, en die worden ook stellen, die worden weer vertellen. En zijn vrienden worden ook eng zijn, weet je wat, die worden ook te hand komen. Dat is gewoon slim, die worden echt zo. Because er zijn zoveel mensen wat wij die leven in romans. Ik wil je een paar schriftsteden een beetje geven wat ik hier brokken dan met dat. So, ik maak mij weg dingen ganz vorig. Ja, ik krijg van we aan denken, dus we denken niet zo. En veelmaal is het het beeld van God, is niet graag in het beeld van onszelf, maar God zien wordt ook. Maar je weet, ik geloof nog wel wat God zijn dan. Because ik kan het niet fysiek leven. En veelmaal hier ik dit, ik heb eenmaal hier, waar mensen zeggen, nou, maar voor Jan wordt God dat dan, maar niet voor mij. Maar dat zeg ik me al voort, hoe zijn beeld is van zichzelf, because de zelfswaard, zelfesteem, dat is zo leeg. Die mens kan zich niet aanbeelden, er is veel wat aangeven aan de persoon. Weet je wat, hij heeft zo leeg veel net.
hoe zal hij dat moeten oproepen, dan, want China ram is niet zo. Al die vrienden is dat, wel die weten niet meer beter. Maar hij weet zich er niet met. En weet je wat, krijgt zo'n persoon, die veel hulp. Kijk, wat hier in Popstraf staat, dat is met dat, de weerval ving daar. En Klass, dat is de eerste, Klass 1, vers 28 en 29. Ik weet niet of Danny dat heeft gehoord. Ik geloof niet, maar ik gebruik dit zoveel. Kijk maar hier, wanneer ik aan denk dat Klass 1, vers 28 zegt, aan predigen wie dan jeder mens warnen en leren jeder man in alle wijsheid, dat we mogen jeder man volkomen naar Jezus Christus brengen. Okay, hard moet je wat zeggen dan. Wat ik manchmal gemerkt heb van Paulus, wanneer je lezen dat, hij jaagt niet voets op. Hij schoft met die zaak. Dat mijn ik heb bloos eenmaal met die mens gereed. Dat zei, hij is in een zware tijd doorgegaan, die mens die klaar had te brengen. Zo vers 28 zei, is dat aan dat we predigen, niet ons zelfs. Wat doe je leg je voor als we aan onze ene wijsheid opgaan, dan weten we wat een beetje beter. Onze ene wijsheid uitkomt, dat is van wie is rood geven. Rood geven is gevaarlijk. Kan je me verstaan? Wanneer ik eerst zei, wat ik dat wil doen, weet je, krijg je dan niet van je veel. Nou, dat is voor u. Dan loopt wie voor? Nou, wil ik me ook niet voor lopen. Dat is onze ene. Nou, hier zegt je Paulus is dit. Hij zegt, arm predig wie, Christus, zijn woord, God. Dat is de grond. Weet je wat, in al zijn stad dingen, we kunnen de Bijbel checken, zijn wat de rood is, maar ik zei, check maar dus dit. De Heilige Geest, van die mens zum geloven komt, hij is in de zinnen bekend, hij staat voor God. Vriend, ik zei, soms van deze dingen worden, de Heilige Geest wat die dingen wezen. En wanneer die was lezen en beden, nog maar rood vrij, want die klooien worden, dat wordt een antwoord zijn. En weet je wat, sommige dingen apart gooien, ja, maar zo zeggen. En laatst had ik een man, hij kwam naar mij, nu veel dit, ja, oh, ik zei, niks van dat. Ik zei, het eerste veel die gemeenschap met God klaar te maken, zei ik aan. Wo stehst du met die Heiland? Ah, ja. Wie niet groot, maar ik wist dat, want hij dat niet voor dat doen, dat schaft wij. Dat wordt niet niemand waar voor je worden. Want als je de gemeenschap met God klaar en vast zet, dan andere dingen in het leven. Weet je wat, ik zie ons dit aan je worden. Ik had manchmal, een tijd denk me dan. Ik help mijn man. Ja, krijg me dit hier. Waar ik aan kan Jezus wijzen. En hij zei me harken, Jezus raad. Maar hij nam dat aan. Ja, ik kan hem in de Bijbel wijzen, of je hem klaar. En hij nam hem geloven aan. En weet je wat, ik had een stukje met de vrouw spazierd, je ziet af mij allemaal. En weet je wat, deze ouders kan ze spazieren eerst eenmaal. Ja, dem zo. En hij vraagt zich al. En ik weet zo, nou wat je boot en je perfume, nee, dat is meestal pornovia. En ik ken hem dat van wat. Maar de nächste dag hoorde ik hem maar aan in bed. En dan vroeg ik om van some time, wat zei dat? Dat hebben we alle daar gedaan. Ik zei, wat heb je daar gedaan? Nou word ik aan, dat wat ik in mijn hart klaar had, deze dingen veel nu van te reden. Dan zei ik, wacht, dat had ik mijn vrouw alle. Dat hebben we daar gebed, we gaan vrede, we gaan vergeef. En ik zei, dat is de eerste God, dat is wat schoffen. Ik vroeg hen some dingen, ja. Ik word aan, God had al lang voor je schoffen. Dat wil je alle. Die vooraans manchmal, dat we Seelsorger geloven, we worden God zien arbeid doen. Dat zijn we goed. We kunnen de mens de hand wijzen, hier is dit zijn, dat is wat God zegt. Maar weet je wat God wordt de arbeid in de mens zien leven doen? En zoveel wonderful, dat de arbeid is really vaardig, ja, die hebben het moedig, die schaft die. Dan veel, plus die, op Engels hebben we discipling, dat is een team als je met houden, wat meint een Christ zijn, wat heb je sterk blijven, wat heb je op dem grond blijven. En dat veel met te delen. En weet je wat, dat is wonder wat God kan schaffen in zo'n mens. Dat broeken we weer doen, dat deed God. Weet je wat hier in dit vers hier? Hij zegt, kijk maar, wie warnen die mensen. Ja? Kijk, warning meint is dit, kijk maar, wie dat niet aanneemt, dan zegt de Bijbel wat passiert. Hij zegt, we leren die mensen alle wijsheid, dat we kan jeder mens volkomen naar Jezus brengen. Hij zegt in vers 1, 2, te dit eind, dat ik ook schaffen en streef, naar zijn arbeid, ja, wat arbeid in mij machtig. En kijk maar wat Paulus hier zei, ik versta hier zo van Engels naar Duits, ja. Hij zegt, te dit eind, ik schaf ook. Dat meint ik bloos een dag dan voort. Nou, weet je wat Paulus blijft mij, maar ik geloof 6 maanden. Wanneer steht vielleicht ook een jaar. En hij schaft. Dat wil niet goed voor. Ik weet je wat ik morgen dan had. En ik heb gegeven. En weet je wat de mensen opstaan te dat. Ik zei, we hebben wieder schaffen. Unbedingt. Ja. En dat heeft ook mensen, die zijn touw. En weet je wat ik zei, is dat ik er niemand een mens zijn met hem helpt het. Nou, zo'n heeft ook wel. Zo'n mensen broek moest met mijn tijd. Die moet met mijn leven te geven. Dat is alles wat er veelt.
Weet je, hier ik een vrouw hier. Wat ik, kijk dat woord counseling. Wat is dat? Wat meint dat? Meint dat niemand voor rein al in de office buren en dat voor die mensen wat nan komen? Wat is counseling? Weet je, ik zei maar, Justine, mijn vrouw, dat veel counseling, ze zitten kostens daar. Wat is dat? Weet je wat dat is met een vrije pot komen, afharken, wanneer die zware tijden hadden, met die te beden. Ik zei, die counsels je daar. En ik zei, wanneer je een office nan holen dan, vielleicht hebben wij wel die kleinigheden met alle dergelijke gewoon niet zo, want mensen hebben vrede, die get shine. En counseling, weet je wat, ik bevind dat manchmal, wanneer je een boom bij een picnictable, het beter als een office. Niet allemaal. Because manchmal fehlt die mensen pot, met de uwen, die chicken dan niet zo, en daar zie ik allemaal aan je worden, wat ik aan voor zich ganz duidelijk en klar te maken had, wat we van je reed aan op lucht was, zwischen ons beiden gaat, dat gaat weer wieder. Because weet je, wanneer die toffe truc niet door is, wat dan? En manchmal zie ik aan je worden, die vangen bij langzaam aan, niet helemaal voor ze ganze pakket geven, because check mal, wanneer die bijspel is vriend hier, als zoveel video daar je gewoon heeft met bijspel, dus hij God zijn dat en andere mensen zijn dat, die mensen, dem valt het werkelijk zwaar, dat ik opmerk ten nächsten. Dat gooi je automatisch. Want we kunnen live wezen, true wezen, ja. Dat zijn dingen. Kun je nog gedanken, ik wil niet die vers lezen, maar vers 3, 18 bij 19, dat zijn, ik wil zeggen, mijn lievelingsvers, ja, dat ieder mens mag ondergaan en dat moet beleven, hoe goed God is, hoe breed en hoe hoog en hoe lang. En weet je wat, dat veelt die mensen. We hebben die vers nemen, ja, dat wil een beetje tijd nemen. Ik moet vers 3, ik had deze vers werkelijk live. Dat zijn vers wat mijn hart zij arbeiden dan, wanneer ik aan mensen denken, dan, waar die je te helpen. Wel, het eerste is dat ik mijn klaar had. Het tweede hier, dat is dat, vers 16, ik moet zeggen, dat hij mag je dat geven, schenken, naar de rijkdom van die herrlijkheid, dat je mag je sterk zijn, met macht, er zijn juist in een enkel iemand, in hart. Ik moet ik aan mij een beetje mensen bechecken, ja, weet je wat mij moet helpen, dat we dit. Dus ik in Canada woond, ja, en dat ik eenmaal de maand in mijn gevangenis nam. En ik word aan dat ik vond aan mensen terecht. Wanneer mensen hier zeggen, tattoos, gans eeuwig houden, weet je wat, het is heel leicht aan mensen pas opgeschreven en zeggen, oh, mens, manchmal weer die danken, dat is voorbij hoopning. Weet je wat, in aanvang aan te worden naar John Elias, die hadden een kritische yes in zich ben. Dat arbeidt goed, want ik kon gewoon een zegen zijn voor deze mannen, wanneer ik met zo'n aanstelling de hand kom, een bijspel aanstelling, dan verriekt hem dat niet meer weer. Waarom is het niet meer gelijk aan? Weet je wat, ik moet bussen dan. Dat wil me klooi worden. Weet je wat, dan zeg ik eerst mal next mal in je gevangenis voor mijn gebed wie dit gaat. Dan me mal, schenk me dat ik mal een klein het blakje die, wel wie het van die mensen is bij die. Weet je wat, dan zeg ik me in je gevangenis komen en zeg ik die jongens zo aan, mij kost dat troon. Man, ik dacht zo, waar wie ik met mijn leven wat God nog leven houdt. Weet je wat, hij moet niet die dan, met jeder Seil, wo iemand schaffen en dat een evenbeeld Gottes, der heeft een Seil voor de eeuwigheid. En wie kan er nog niet schijt maken? Weet je wat, wie dat maar morgen dan, hoe wichtig dat is. Dat jeder Seil is wat wird, das krijgen dan, waar hem zit, of waar hem rekt, of wel, dat die mens is wat wird begonnen. En wie man moet aanchecken, ha ik zelfs je leven voor die mens, want ik denk niet, ha, ik zeg niet meer aanvangen. Niet meer aanvangen. Want die leven niet door, schaffen niet met die mens. Because het wordt die plaats zich aan, als die hart door niet. Okay. Hier hij zei dat, vers 17, hij zegt dat Christus mag in je wonen, Engels zegt dwell. In je hart, daar ik geloven dat je kan je worteld en je gegründet zijn in leven. Dat is wat ik helemaal een mens moet gelijkende zijn. Wat ik niet streven wil. Dat ik verstaan kan. En weet je wat, sommige mensen broek 3 maanden. Some would even 6 maanden veel. Dat het wel voeten kan, because manchmal, dat is die zo hard geworden, die schaal, ja. Mens kan reden, als het voet aan de hand, dat schil af. Weet je wat, wanneer je allemaal waren hier en dat. Ik zei dus, bijvoorbeeld zitten, wanneer je een boy gaat en het regent en op, dan vangt ons zo'n kleine randjes te geven, zo. De meer het regent, de meer scheelt het uit. Manchmal, dat broek diep je scheelt, maar je moet veilig, dat moet werkelijk te moeten aanzinken kan. Weet je wat, want mensen met hem gereed had, ik zei, dus dat broek ongeveer wat 8 maal. Ja, een mens wordt zo hard afgekeld als naam van de manier. 8 maal. Dat mensen waar die moet voeten nemen. Because hij moet het maar waren hier. Because eerst moet dan, is nog niet. Dan is het om, hij moet dan eerst een zoetkoorntje wat een aanplannen. Maar, dit kan nog. En dat komt allemaal waar, dat jaft niet op. Dat is toen je zei. Kijk maar hier, nächste vers. Hij zegt in vers 18,
dat we mochten ook begrijpen gaan. Ze eigenlijk like comprehend. Met al de helje, ja, dat is een godsdienst dingen. Wat het breide, het lang en diep en huwen als de lijf Christus ondergaan. Dat we het weten doen. Wat we alle verstandig zien gewoon dat je mogen opgeveld aan. Met God zijn vulling. Dat is mijn beeld van die mens. Dat hij dat moet hebben. Ik moet hier, die weer het haaf, die jant hem next van hoorten. Zo hoeveel zijn er zelf weer? Dan de wereld zijn mensen gewoon weet, wie God, dat is de wereld weet, eine Seil. Ik moet hier, wie een beetje extra tijd aanspannen dan, wie spelen vermeerste van jullie voor een waag, die dan opzieken, die spreken een motor, iemand van jullie van half geschenkt aan, die voor een ware hand, because je zijn die leeft daar. Het is al veel te helpen, ja. En ik kijk ze stot aan, en die vaars, die lezen ik verder even voor mezelf, because ik dat zoveel weet, dat ik wil het lijken bij de nächsten te zijn. Dat die ook kan dat hebben, die vrede in hun leven niet zo. Wil je maar een bijspel geven, verder keer met wieder gaan. Ik heb in mijn office door, ik had een Russische naam vergeten, maar weet je, dat is een pop. Ik speel niet met poppen, niet meer zo. Dat denk ik niet zo, maar de pop zit met ons dit. Daar heeft er nog een halfje zaken zo wieder. Weet je, die kost je uit nemen. Ik weet niet, hij wil zo'n poppen zijn. Yes. En weet je wat de nächste, dat is graag een model van deze. En weet je wat dan, ja, dat wordt niet graag een model, anyway. Maar weet je wat, dat je het rof met een kleine pop hier. Dat je uit 9 te nemen en allemaal klaar. Dat is wie mens. We gaan schichten, we gaan wijn op je buurt. En ik gebruik dit manchmal in mijn office, plus deze gedanken. Ik wil eigenlijk ganz goed einnemen. Maar wie van deze dingen gereed hebben. Dan word ik een vrouw, armer, vielleicht de lied. Ik zei, hoe zijn we? Dit zei ik van nu. Dit is waar je zijn. Dit is dat beeld wat je geven dan. De problemen zijn kost groot. Schoft alle fijn. Oké? Dat wordt hier. Wieder. Wat is hier passiert? Ja? En weet je wat veel meer, de besonderste vroeger die ik aangehouden, die waren hier aanwezig zijn. Dat is wat passiert. En dan versucht te vergeten, toe te merken, dat hart wordt hart. Dan weer bij de nächste Schicht ben, had zijn wand door. Dan weer all okay. Vielleicht de derde wand hier, weer vielleicht alcohol en drugs, dat niet zo weit, because dat wat er passiert is, dat heb ik ooit vergeten. Dat heb ik verzorgd. Weet je wat, de mensen is nu groot, die hebben zich bevrijd, die deed zich van alles fijn is. Weet je wat, en dan is dit de schien wat daar, weet je wat, en dat hart is werkelijk, dus dit. Nog rein gans 2 van dingen wat passiert zijn. Because ik moet want ik me altje misbruikt wordt. Die kon het niet verstaan, haar is verspreid, want die was dat zei, die worden niet dood meer, maar die worden niet waarschuwen. Weet je wat, me altje, dat lijkt het niet, die kon niet verstaan. Maar die wordt stil blijven, weet je wat, het wordt in het hart. Zo dit is een weinig dan nog, zo is vriendelijk, zo is schaafdig. En veel van onze dingen komen eruit, uit je mensen uit. Ik hoop dat je me verstaan. En ik zeg euch, veel meer, ik maak dat, zoveel mogelijk video, dat is gewoon bloos kraak wordt van, nou, passiert dat, zo dan, jaar 2, manchmal als het 10, 15, 20 jaar 2, die mensen wat beleefd hebben. Wobei ik manchmal, dat heb veroorzaakt in de eigen, wo het alles zo schwer is, wo het ook niet wel schaffen, dat heb ik met dat te doen. Ik wil je maar een paar bijspel geven, wat mensen kansen kon leicht beleven. En dan is het de vrouw zoals dit, wanneer mensen aankomen, wat is het eerste met te schaffen. Ik wil een bijspel geven. Jonge mensen die ik na zat ik door zeg ik kan mijn ouderen niet leiden. Ben ik zacht in iemand waren. Wat is het probleem? Wat fehlt nu met te schaffen? Kijk maar, next time. De vrouw komt na zeg ik zie een einde gewoon van mijn man. Ik ga een andere man live. Ik zie zeker ik mijn man kan het niet durcharbeiten, maar ik weet wat mijn geloven is, maar ik weet niet wat ik doen zal. Er zijn verschillende mensen. Nou, wat dan nu? Kijk maar, hier kijk wat dat roet geven, maar wat zegt God? Wel, mijn eerste vrouw wordt zijn best om geloven. Best u God is tjen. Best u uit te weten wat God zegt. Best u uit te aannemen wat God zegt. Die in veel meer haven doen. Dat is gewoon bloos eenmaal spazieren. Maar dat kan mij helemaal zijn, niet zo. Man zegt, is dit, ik zie zo depressed, ik kan niet meer schaffen, ik kan niet meer echt denken, ik zette de dag even. Niks wat je doet. Hoe wordt we hem helpen? Kijk, je hebt een spiegel, je hebt me niet verstaan. Okay? Voor mij, als man zo'n dingen non-kom doen, woest je wie?
Wat is mijn gemeenschap met God? Heb ik die klootheid hier? Weet je wat, ik wil aan mijn klootheid van de Bijbel. Wanneer ik dingen hier is dit ha, dan wil ik ook schriftgrond voor hebben. Dat zal wel handdienen. Dat is een teken daarvan. Zo. Kijk nog eenmaal. Ik doe een example, oké? Hier zegt het is dit, du bist first im Hospital. Ja, und Ferdinand, yes, kommt der Doktor zu die reden und sagt, das Mann, der wird meist wird gestorben. Und die ist nicht gestorben an und sagt der Mann zu die, hey, ich will die was fragen, sagt er. War ich gestorben? Weißt du das? Kannst du mir sagen? Was würde ich sagen? Ich gerade haben die nur recht gegeben. Weet je wat, we gaan alle soorten dingen aan. Weet je wat, voor een mensen, de counselors voor, die roepen die aan. En ik weet je daarna, verden ze het dan. Je wordt je geroepen. Wat heb ik dan van antwoord? Hoe stoe ik dan deze dingen? Weet je wat, ik mijn jongen zei, God maakt niet veel. Maar sure valt ik zo maar. Nee. Dat is niet alle raar. Waar heb ik een antwoord waar ik kloot denken zie? Niet plus op je feeling. Je feeling leven, weet je, anders fehlt je feeling, maar dat is gefährlich. Because manchmal dann würde sagen, well, da würde es später sein, ich würde sagen, wo spielt die Sonne sein? Das ist ja so. Dann mache ich eine Antwort geben. Kijk noch einmal. Hier sagt es, morgen sagt er, weißt du was, ich habe das Schuldgefühl. Jedes Mal, wenn ich unsere Frühtöpfe sehe, ich fühle mich so schuldig. Was kann ich tun? Kommt weiter eine Antwort. Kijk mal, manchmal, mit mir so mal klar werden, Menschen weiten manchmal gleich. Weißt du, was mir mal klar war, ist das, ich kam an der Teacher, wie Teacher, Plot-Teacher, und ich sage, wie wissen die all diese Dinge? Wie wissen die, ich was reich und alles, wie ein Gesundlich und dort, und würden mit Gemeinschaft mit Gott haben, und weißt du, was ich sie angeworden, ich habe mich sehr getäuscht. Wie weit viel von Gott? Bei jedem Mal einer, weil ich dachte, wie ein Fall, stand ich, wie ein Glauben, man, meine Leute haben niemals eine persönliche Gemeinschaft mit Gott, nicht mal. Und dann dran den Trouble, und manchmal dann erst die Frau, was kann ich tun? Ich sehe mich eng mit mir selbst. Kijk mal, weet je wat ik sage? Wenn ich mit jeder Mensch anfange, Person, Lied, die erste Frage ist, wo stehst du im Glauben? Bist du Gottes Kind? Because weet je wat mir mal klar ist, wenn wir Gottes Kinder sind, dann haben wir dem Geist Gottes, wir haben Gott sein Wort, wir haben das so viel damit schaffen. Aber wenn der Mensch nicht mal im Glauben ist, was kann ich dann mit dem? Ich kann ihm sagen, krank, was er Recht hat, mehr ich tue einen Sinn für den Nächsten, aber beide leben in Gott seine Rache. Aber ein Kind Gottes, das ist anders. Kijk mal hier. So hat Gott gesagt. Wenn er sagt, das ist Sinn, 5000 Jahre zurück, das ist Sinn von der, das hat noch geändert. Kijk mal, sonst so denken, wie man das klar hat. Weißt du was? Eine steht in der Bibel, ich habe steht für jeden, was sagt, sie hat den Feind geworden, wenn die das Wort hat sein. Und das ist das Wort hat. Das ist der möglich ist oder nicht, aber das ist, was Gott sagt. Und wenn ich das annehme, da, das ist unterscheid. Noch einmal ein Exempel hier. Ich habe hier noch viel, aber kijk mal, spazier je hoe. En einmal dann kam das Rüt, dat die Frau sagt, sie ist sexuell missbraucht als ein Kind. Sie ist 32 Jahre alt und die Dinge, die bodern are, sie haben 4 Kinder, sehr viel Schuld in ihr Leben, sehr viel Depression, die fühlt sich das eng, die Mann ist verdrießlich, die weiß nicht, was sie tun sollen. Wo helpt wir? Was ist das Wichtigste mit der Schaffen? Ich meine, ganz eine Meinung ist das, Gott sein jetzt wird leiden. Ich glaube das einmal. Ich sage, Gott, wir beten dann, Gott wird eine Antwort geben. Ich sage, bekriegst du so Dinge, nicht alles auf dem Klampchen, 5 Dinge. Was ist das Wichtigste dann nicht? Mit was schaffe ich? Weet je wat, en vielleicht habe ich alles das beleefd, aber ich wollte deiner muss es das sein, wir werden nicht glauben, dass eine Botschaft jeder Sonntag wird zeigen. Der Mensch fehlt mir an. Die Menschen fehlt ab zu sich, und wirklich will noch mal fragen, was hat mit die Bruder? Weet je wat, irgendwann ein Freund sich angeworden, ein Freund ist das, wenn ich noch mal buiten mit einem Raum gehe, oder ich gehe mit einem spazieren, und frage, Freund, was geht die das von der? Na, einer sagt mir, ich dachte, du warst niemals Frau. En einer, der hat eine Christina, die 3 Beine, wie spaziert mit der Frau. Und ich frage ihn einmal, hast du noch mal ein Verlangen, je hat Jesus anzunehmen? Und er sagt, ich dachte, du warst niemals Frau. Verlangen. Aber Italy ist sicher fein. Maar einer was ehrlich. Das wird das. Weet je wat, ehrlich, das wird Gott schicken. Weet je wat, wir können ja Freund sein, dann sind die Dinge, die tun haben, das ist zwischen und Gott. Aber wir schicken das Wort, das muss Heilung kriegen. Und weet je, die Heilung ist, wo Jesus Christus in Menschen leben, und dann kommt das. Sein Wort, braucht wie es dort, ja.
Ik wil hier, ik luister dit, alle counseling, ik wil counseling, wat te wat reden. Ik nam normaal tegen de man, ik zei, we hebben ook wel counseling aan. We hebben dus wel naam wie willen van wat te wat moet spazieren. That's it. Dat was maar ramdrijven. Manchmal reden we met van familie, waar de kinderen en zo weer. Weet je, manchmal broekt het dat we moet connections creëren. Ja? Maar dan moet dan gewoon bed typen. Weet je wat? Want die mensen, want ik moet dat zeggen, God zien, geest is nu wat schaffen dat, dat vangt automatisch op te gaan. Geen twijfel aan dat. Ik moet, we hebben dat niet schuiven. Ik reed met Dani, we hebben dat niet de hand schuiven. Dat helpt niet. Bij aanbieden kan we dat. Want dit moet ik zo, next session, next. Die kan je even. Weet je wat, die zeil hargt. Weet je wat, een man zei ons dit, hij had een vriendje gehad, en hij zei, hij taalde me van een goede mens. Weet je wat, hij zei, die mens die geeft niet op aan arm, en die wil hem allemaal waar van Jezus vertalen. Hij deed zich van, ik moet harg en schoof erbij. Maar hij zei dus dit, weet je wat, jede smal, die vriend naar mij komt van Jezus vertalen, kan niemand wat vergeten. Dat blijft daar. Because God zijn woord, wie dat. Hij zegt, dat niet opgeven. Dat heb je niet opgeven. Dat kan zijn, wo wir schaffen dan, en je kunt je buiten, en je moet bij hem opzetten dan. Vraag je me, waar die willen stonden dan? Weet je wat, veel worden je vervierd en half, blijkt niemand zijn voor je vraag. Blijkt niet, no vriend, niet zo. En ik geloof, wie kan ons potten doen. Kijk, ik ga hier aan je tekenen, dat alle counseling, waar ik dat staat aan, ja. Dat is aangegeven van God, daar is zijn woord en daar is je bed, en dat is voor al die zin wat je in God komt. Ik moet hier veel meer die zin in krijt springen, dan geloof ik manchmal, nou, nu is voor je. Nu hebben we alles, is voor je, ja. Maar weet je wat ik manchmal mooi kan doen, in Klass, ja, Psalm 51, dat dit David van de misdaad. Danach iniquities op Engels, ja. Ik wil de misdaad zijn dingen wat we gaan met je krijgen van mama en papa. Dat zijn dingen wat, bijspel, wuttig zijn. Dal zijn, batternis drill, en soort dingen. Weet je wat, veelmaal een mens wat zum geloven komt heeft, ja, nu leeft hij voor Christus, maar manchmal, deze dingen, die zijn gewoon helemaal rein voets klaar. Maar weet je wat, een mens zegt zoals dit, en Christus zegt te mij, dat waarom is het zo schwer, waarom hij het niet ziek? En veelmaal is het krijg van die dingen. En dat fehlt me hulp. Dat is voor counseling besonders dan komt het, nog meer vrouwen stellen, ja. Ik zeg manchmal, niet zo leicht vrouwen, waarom deed je dat? Because weet je wat, ja veel ruim. Nou, ik dacht dat mijn papa, ja, mijn vrouw. Ja. Ik moet vragen, waarom dacht u dat je denkt? Waarom dacht u dat? Wat bracht het door? Weet je, dus Jezus zei, hij vrouw stellen. Hij zei, ik wil die vrouw stellen, antwoord te mij, dan wat die. En veel meer van mijn vrouw, waarom denkst u zoals u denkt? Waarom bracht het pas zoiets? Weet je wat, maar eenmaal dan vangt die dingen aan te komen. Because dan vangt u ons zelfs te denken, nou waarom deed hij dat? Dan vangt het gewoon wichtig te worden. Ik lees dus dit, hoe een mens wordt naar God gebracht, zoals ik je vertellen, dat niet zo, dat we kunnen aan naar God wijzen. Ik lees dus dit, dat God heeft ons gemerkt om aan te verherrlijken, hoe we zijn weit weg van je komen, dat zij we in der zinnen leven. Maar weer vallen vers wat ik 14 brokken dacht, ik moet Matthäus 22, 37, dan zegt Jezus te aan, zegt du zoals dem Herrn, den God met den ganzen Hort, den ganzen Seil en met den ganzen Verständnis lief haben. Ik moet, aan de Seelsorg Klass hier, want wie dat niet doen, dan zijn je weer. Weet je wat, mens wat niet im geloven is, dat onmogelijk, because hij heeft dat wat aangesteld als God. En die dingen, die moet aan klooi merken, dat er klooi merken. Ik moet, dit is wat God van mij verlangt, dat, wo kom ik uit? Hij God nog maar in mijn leven. Wel, wanneer God nog maar in mijn leven heeft, dan wordt het niet zo stil zijn, wordt het? Dan wordt het anders zijn. We kunnen er wegkomen van God, ja, ik wil het stot zijn. Aber dadurch war Gott sagt, wir sollen uns von ganzem Herzen lief haben. Ich will danken von dit hier. Ik moet, wanneer ik aan den vers denken, ik bruk dit hier bijspel, dan had je de colors. We doen alles met verschillende, maar het heeft dezelfde mening, oké? Maar ik verzeker dat dan zo te molen, zoveel ten te zijn, de vrienden wat we met schaffen doen, dat ze het ook moet begrijpen kunnen. En dat moet klaar zijn. Voor mij, ik leg beelden, oké? Ik zie zo'n mens, wat een beeld zijn, dan ga ik het al hier zijn. Dan rundshow wat we hier aanhalen, ik moet beelden zijn, dan vorig. En vele maal, waar ik aan van onze vrienden ben, vele kan ik lezen, die kan ik schrijven. Mij jammer dat even die vriend, ja. Maar zo, ik verzeker dan, want we kunnen een beeld merken veranderen, dat ze dat verstaan kan, zijn kan, maar eenmaal dan kan ze maar zijn, waarom? Waarom is het zo dit? Zo, wanneer ik hier reden van de gast, zo hier hebben we een gast, de gast bruk ik in veranderen, ik zei zo dit.
Dat is armen einfach zinnen deiden. Gott sagt de moment, de dag wat je worden van den Baum eten, je worden sterven. Die fallen gleich dood aan. Die deiden gleich. Weet je wat passiert nou? Dat we de juist door die gemeenschap met God weer twee. Die houden gleich maar die gemeenschap door. En ik moet veel, weet je wat ik aanzie aan je worden, waar ik schaffen nou is, mij moet een farge moet ganz erklärt, moet explain. Because dat schafft niet bloß, dat heb ik al duizendmaal gehoord. Maar wat meint dat? Oké, dat is wat ik meen. Want we zien je nou, dat traan onze gemeenschap van God. Dat is onze ziel. Onze ziel is, we zijn ons hart. Want ons hart is really ons verstand, is het niet? Dat is waar het is. Dat is waar onze gedanken zijn, waar dingen zijn. Dat is ons charpa. Kijk maar hier. Ik lees kaart dat onze eeuwen, over 20% van alle verzoekingen wat we hebben in ons leven, komt door je eeuwen. Dat zijn we daar. Dat is er allemaal ons. Maar kijk maar hier, krijg je dat God ons alles gemerkt heeft, krijg je kunnen vinden, deze dingen brücken, om onze emoties, onze ziel hier afvallen, van het slechte, de vestungen, 2 Korinther 10:5 zijn, de vestungen van ons leven zijn. Dat is waar onze gedanken gaan doen. En ik ga je verzoeken om dit te erklären, ja. So hier ist ons Fleisch. Ich habe es gesagt, Dani holt mit anders. Hier ist ons Charpa, hier ist ons Fleisch. Fleisch meint mein Sinn, das Römer 8 von reden. Dann hier ist mein Wahl. Mein Wahl merkt die Entscheidungen, was ich will. Das habe ich alle. Ich habe mal, als wir trinken, mit den Jungs, wir gesagt, keiner bemüht mich dort. Ich möchte bis eine Entscheidung. Dort wird mich schein gehen und steht, das wird dann. Ich möchte Entscheidung. Ich kann keine beschuldigen mit dort. Aber check mal hier, mein Wahl. So hier will ich sitzen und hier ist einer der, das ist ihn. Waar de geest wordt aangaan en de andere ziet dat als voor mijn vlees arbeiden. En einfach gezegd, wat ik aan verzoek te erklären, wanneer daar ga ik op? Leef ik voor de geest of leef ik voor mijn vlees? En wat mijn vlees is, kijk maar hier, dit schoof hier kraks is dit, en ik wil een beetje een example geven. Waar we hier moeten zijn, ons vlees is dit, ja. Wanneer ik hier naam wil, wel, ik zei, wanneer ik de hier groot op heb, dan is mijn wel, ik wil niet bij ze leven. En veel mensen zijn schmutzig weg, ja. En dat is voor onze emotions hier. Emotions zijn mijn feeling. Wel, kijk maar hier. Die zijn jetzt schijn. Dat valt zich uit. En kijk maar hier. De meer dat de meer merken we deze der op hier voor het slechte leven. Because mijn wel is door. De wel merkt het ook. Dan ik hou deze der hier toe. Because ik wel gooi van de goede dingen. Van de geest. So deze ziel ohne Christus is dood. Okay? So dat meint, die Geest Gottes ans gewassen und so wieder, das schaffte wir hin. Das ist mein Ding, ja. Wir haben vielleicht geleerd von kleinen und doofen nicht, und Valven nicht. Aber weißt du was, das Fleisch ist sehr viel stärker, weil ich habe so lange Ruhe gegeben in meinem Leben, das fängt an abzufallen. So, das fängt an, hier ist das, die Emotions erscheinen, und dann hier haben wir uns Mind. Okay? Ich lese die Bibel hier, wo es sagt, wir sollen Herr uns Gott von ganzen, ich glaube, das ist Überschrift, denken. Okay? Ik verstehe het anders. Das Denken, das Mind hier braucht mein Verstand zum Arbeiten und Denken. Okay? Das ist in unserer Seilbahn. Da braucht mein Verstand, was Gott mir gegeben hat. So mein Mind ist, because Jesus sagt hier in der Matthäus 4, er sagt, da muss dein Denken, dein Mind muss ein Ding was boven sein. So das kann Part von das Denken sein, nicht so? Aber check mal hier, das fängt dann eben an, wenn mein Mind, hier ist ganz handig, geeft heeft naar het vlees, dat jeder denkt, interessiert mich. Ik zei, niks niet, nee zu niks niet. Maar wo komt de mens dan über dem Hand? Wel, ik komt wat hier, waar de mens ganz abgefällt is van zijn leven, en dat is voor schon dan. Okay? Maar kijk wat hier passiert net. Wanneer aan wat jankert, hier is onze uwen, de jankert dingen, wel ons vlees wordt immer jenem yes gaan, dat is voor hij een frühmens zijn dat, de laat hier aanken. Hij heeft er goed plus zijn, hij denkt lang aan die. Weet je wat, wenn het vlees interessiert dan, niet check wat hier passiert. Dat vlees dat vangt dan op te vallen hier, en dan vangen die gedanken aan. Weet je wat, even de wel vangt aan, immer schwakker te worden, because het zin in leven. Maar de onderscheid is, ja, want mens kan in Christus komen. Kijk maar, ik versta in de Bibel zo, de moment dat we hebben Jezus aangenomen, we zijn bekend, in dat moment hebben we de Heilige Geest in ons leven. Dan vangt het aan, de andere weg te arbeiden. Nu hebben we de zinnen bekend. Nu hebben we deze der hier op. Kijk maar hier. Nu vangt de Geest Gottes in ons leven aan te schaffen. Nu komt het neer. Nu is mijn wel. Nu wil ik de dingen doen wat God wil. Weet je, veel meer, dat braucht even de tijd. Ik wil like nächste session, heel maar, want ik best meer van reden, van hoe de Bibel zo klaar reden, dat dingen optrekken, uittrekken, wachten, en dingen wat ik nu aantrekken zal. Dat moet een mens erklärt. Dat moet hij verstaan kan. Deze dingen die in leven zal hier niet meer zijn.
Deze dingen wel God in die leven. So dat broekt tijd. Ja? So hier zijn we dit nu. Nu heeft hij daar te mijn vlees toe. En hier wil ik zit zijn. Ik geloof immer, de vlees wordt toben. Oké? Hou ik me aan. De ziel is nu. De wel is het dit. Ik wil van dit dag aan, dit moment aan, de dingen wat God wil. Ik wil me niet laten waar het vlees staat. Mijn wel is voor God. Ja? Dat meint dat hier waar mijn wel is, dan is mijn mind, mijn denken, die wel de dingen van God. So nu is de onderscheid hier. Kijk maar hier. De nächste Mal des Morgen, hij zit in vrouwmens, dat vlees zei, hey, dit wil ik. Maar weet je wat hier passiert? De wel zegt, nee, ik wil de dingen wat God wil. Die dingen wil ik niet meer. So deze is nu toe, nu laat hij hier. En weet je wat, de meer een mens, we hebben dat leren dan, ik noem het discipling, kijk maar, we hebben dat wiesen kunnen. Weet je wat, de sterke eerste persoon. Wo schaffe ik in kampen? Wo schaffe ik in de verzoeking wat mij aankomt dan? En weet je wat, veel meer ik maak dat, want een mens dat plus verstaan kan, dan merkt het sens aan. Zeg, zie. Zo einfachste zei, wonen daar ga ik op. Leef ik voor God, of leef ik voor mijn vlees? Neem het zeer makkelijk, because Jezus zei, bad herren kost u niet dein. Wil die hem die was. Zo met zo'n stok, ja, wie kan een persoon bewijzen. En dat heb ik ook in de wandtafel. Ik zei, manchmal, wanneer je moel interesseert, dan moet bellen zelfs moel. Dat eruit zijn, ja, je danken aan. Veel man beeld dat veel, weet je wel. En beeld dat mij manchmal zo plus lezen. No, wie is aan dat? Wie is er dat? Dan is het klaar. Okay? Kijk eens hier met deze gedanken hier. Ik hoop je kan alle Engels, want mijn jeugdteacher is niet zo goed. Okay, we hebben plotteacher, nou dan heb je verstaan, niet zo. Kijk maar, hier heb ik een gedanken hier. Kijk van, wanneer ik met een schaffen doe, ik verzeek een zin te erklären. Okay? Zeg me maar wat zin is. Niet meer dingen opnemen. Zeg me maar, wat wil je dit erklären? Wat meint dat? En weet je wat in de Bibel vindt, dat is bloß einfach, Gott zijn Gesetz übertreten. Want God zegt, je zal niet stelen, dat meint Gott een kleine denker opgaan, is dat je zal niet stelen. En wanneer ik doe, dat is zin. Zie, manchmal met de nate dingen aanvangen, eenmaal kan ze verstaan, zo zin trennt mij van God. Dat is waarom ik me zo vuil als ik doe. That's right. En nu check maar hier. De zin kan ik hier entweder, hier heb ik hier een choice. Choice meint, ik maak mir een Entscheidung. Okay? So besonders für ein Kind Gottes. Ich würde es das sein. Wenn die Sinn im Leben nennt, vielleicht habe ich ein Hündchen wird gesagt, oder ich Gedanken gehört, ja, was jeden Gott kann denn. Ich sage, check mal, nicht halt nur wohl. Will ich das bezahlen, verzeihen für ein bisschen dann, oder will ich das bis verlieren, dann, das ist ein großes Ding. Dann ist was wir tun. So, wenn ich nu sage, das ist ein großes Ding, I deny it, weet je wat, dat geht ganz sehr lang in het leven, der Mensch wird wieder, weet je wat, er worden meer dingen passieren, gerade andere problemen wat deel komen in mensen in leven. Because wat nu al een grote ding is, falls ik maar zo, de next moet ook niet meer een grote ding. Vielleicht gaat het nog leicht als het eerste mal. En weet je wat hier dat is, dit, wo we gaan de vriend even handje geven, because weet je wat, we gaan de vleesjes daar zelfs opgemaakt. Wat we moeten doen is, wat de Bibel zegt, dat wanneer ik mijn zinnen betalen, God is terug en je hij vergeeft me. Dat broekt niemand als dit weer komt. Plus wat hier zo schoot is, check maar hier. Hier hebben we de dad, wat een zin leven heeft. We hebben de man met de man geslapen. En even wat je wat een kleine dingen die moeten ook deze dingen alle lieden. Grote dingen, kleine problemen worden dus helemaal gratis. En wat je wat, dat je plus boy of ja. En dat is voor een, ik wil een mij dit beeld wijzen. Maar aan de hoop nemen, kijk maar, wie broeken goed te zijn. En dat is voor de christenen, we kunnen die dingen onder God brengen, we betalen, we dingen schaffen. En weet je, hier zeg maar, het is al niet einfach hier. En weet je wat, de Bibel is gewoon compliceerd. Dat is einfach. De Bibel zegt graag wat de broeken is. Dat een mens kan, waar ik te leven in je hoop niet aan. Dat hij kan vrij zijn. Maar weet je wat, veel zijn een vriend, die veel te erklären, moet tijd nemen van hen. Niet bloos helemaal wat zeggen. En ik zei, kijk maar, dit hier nog niet tjoek, dat twijfel ik wel aan. Maar man, de tjoek is niet genoeg. Wat would het zijn wanneer we nooit tjoek en een zo is en opvallen, ik heb een koffietub aan. Wat dacht van de boodschap zijn we? Meer hier het aan. Wat dacht u ervan? Wat je moet vertalen met hem. Ik moet tijd nemen van hem. Ik weet dat, ik moet bijna die handen groot, ik weet dat. Maar weet je wat, ik weet dat ik wel veel witte broeder en huis van weer handchampen en vragen, hey, wat is het met die van jou? Wat schoft hem? En veel moet ik daar even tjoeken bereid aan. Ik moet waar we niet bloos de dijnen opschuiven dan, maar ik moet wie zelf, we zijn alle te beroepen te met een zeil helpen.
dass wir den Weg kennen. Wir kennen den Weg auswendig. Wir wissen, was in der Bibel steht. Ja. Ja, mir ist manchmal ein fremder Ding, weil ein Christ nicht kann andere Menschen Jesus leiten. Ich sage, wo kommst du dann mit durch? Ich sage manchmal, viele Bibelverse auswendig, weil das wird uns Kraft geben, weil wir weiten den Weg. Ja. So ich muss sagen, nächste Mal Gottes Wille mit mir von der Hoffnung reden, was wir geben sollen. Und dann ein paar Gedanken, was eine dat beim Counseling. Und weißt du was, ich will das jetzt sein, für jeder Mensch ist das anders. Ich kann nicht mit Dani sein schaffen. Okay? Dani hat sein Weg verschaffen. Und ich war voets bijstaan. Ich verzagte am Anfang ein bisschen, als Dani dat ik zijn doet. Dat schafft nicht. So John Elias, der schafft es, hij kann, dass mir das klar ist. Ja? Nächster schafft es, das klar ist, das klar ist. Weil mit der Guf schaffen, was ich habe. Nicht mit den Nächsten sehen. Ich mal, weißt du was, ein Freund sagt mir, er weiß, dass seine Guf hat. Und ich frage, was ist das dann? Na, er hat vielleicht ein, zweimal die Werk im Altenheim vor Menschen mitgegeben. Oh, das ist eine feine Guf, sagt ich. Dann hat Gott die Kraft berufen. Du hast eine Guf, man. Da. Hij kon niet veel predigen. Nou, ik zei, Brooks, goed. Doe dat een arbeid wat weer verlaat voor God. Blijf dat doen, zei hij. Weet je wat, die brengen wij alle counselors aan, maar we hebben klaar gaan. Wie kan je mensen naar Jezus wijzen? Wie kan hen dat zijn waar de hulp is? En weet je wat, ik zei dit. Seelsorgen is niet competentie. Ja? Weet je wat, wanneer ik niet een mens kan helpen, dan wil ik hem de hand wijzen, een persoon waar ik geloof hem kan helpen. Dat wil ik doen. Dat is een zeil. Heeft niet te doen met onze eer. Heeft te doen met dat je zeil kan durven. We hadden hier een thema van, waar stehst du im Glauben? Dat is aan de hand, waar hij maar ophangen deed. Waar stehst du im Glauben en wer is God bij die? En, leef je aan God? Leefst du aan God? Van een vrouw zijn en een ervaring wat we van God hebben. En waar God met ons regeren dat. God is niet een horror God, hij is een leeftoelige God, niet? Ja, die van, of God ons met een homo regeren dat. Nee, God is leef, hij deed ons niet met een homeren dat du maakt dit en du maakt dat. En dan hadden we nog een vraag, dat thema van, die moeten vragen, de eerste komen van, du wirst sterven, wo wirst du aankomen, wo wirst du stonen. En dat kan wat gedanken te geven, wo hij wordt stonen wanneer hij sterven wordt. En dan hadden we een tweede punt van, wat mijn counseling. Dat counseling was aan, wanneer we hart te hart gaan spazieren, met de nächsten, dat hij zich kan opmerken tot ons. En we kunnen horchen naar hem. Dat hij zich kan zijn hart uitscheren tot ons. En wie die geduld met hem willen gaan, dat hij wordt kennen, zich ganz uitscheren tot ons. En waar we naar de mens checken dan, checken we naar de mens, of checken we naar zijn ziel. Dat waar dat met zijn ziel is, en dat we hem daarmee willen helpen kunnen. En dat we ons willen kunnen raufloten, naar dem zijn level, dat we kennen, dat hij zich kan veilen, dat we ons nog heger achten, is wat hij deed. En dat hij zich kan, in dem zo kunnen aankomen, dat hij zich kan ganz vrij en opveilen tot ons. De nächste punt is, wat we dat zout planten aan de nächsten. Wat we dem aankomen, dat hij zich kan wat planten, dat we er wat nieuwe plant hebben, waar die wassen kan. En ja, dan weet wie wanneer we dem nog een geestelijke leiding doen. En er wordt even versleren, maar we de nächsten aankomen met een hak geven, en dem onze lijf wijzen, dat kan dem zout en dem planten, dat wat du hast, wordt ik ook wel wat van hebben, niet? En dat we dem kunnen verstaan en verständnis geven. Nächster punt houden van waar de mensen wat hij zich moet dem erklären, wat hij zich moet uitdragen en wat hij zich moet aantrekken.
En dat hij moet die zend afloten. Hij moet al zijn bettenis en alles afgaan laten. Dan moet hij alle uitraken, dat hij zich den Heiligen Geest kan aannemen. Want zolang hij irgendwas van die zend aan zich heeft, kan hij zich niet den Heiligen Geest aannemen. En dat hij zich aan al zijn vleesleed kan afleiden daarmee. En de nächste hoofd van een entscheiding, wat u merkt, de rading aan te nemen. En we hadden ook wat de grove zend is. Dus wat zijn grove zenden? Zend is zend, niet? Is daar, im Himmel kan geen zend nemen. So, eine zend is niet zo euer als de andere. Dat we moeten ons de zend loslaten, niet? En, ja, dan gaat example daar van den, ik weet niet of ik kan krijgen vertalen, maar van wem wie deinen, den zwarte hond oder den wetten hond. Ja, dan had je gevraagd, waar een hond je woont. En dan had je gezegd, dem wat je vader is, niet? En dat wil ze zeggen, als van wie een slechten geest en een gouden geest zijn, van wie een gouden geest vader doen en dan kan die je wonen. Maar vader wie den slechten geest, den vriend, dan kan die je wonen aan ons, niet? En zo dat is wat we moeten vouderen. So, mijn wens is dat we alle kunnen een gouden geest vouderen. Nou, we hadden het eerste punt, dat is, wo die vrouw van wie kunnen we den mens houden? Schuiven, tragen, wo kunnen we den houden damit? En de gedanken kwamen eruit, laat den eerst eenmaal wat aan terugkomen, zoals het in Lukas 15, 16 en 17 zijn dat. Wo die mensen in 17 en vers zegt het op eenmaal en zegt, als hij eerst thuis kwam, nee? Dan zegt hij dat op eenmaal hoeveel tageslijnen zijn voorraadhuis had. En hij moest door lijden. En dit is werkelijk wat het gaat met zo'n, wat dat ik me zelfs eenmaal zet. Dit is wat het is. En ik van de dag, ik zijn de gans met afgestoen. We hebben niet zo als den schuiven, du machst dat nu, weet je, dat wordt niet een vrucht brengen. Ik zei vaak tegen de mensen, maar wie wil niet keer schuiven, dat schafft gij. En ik grote keer wat ze brengt hem tractor uitslagen, maar is wat die schuiven, dat schafft gij. De rubbel plus iemand onderderg, dat schafft niet, aber wanneer we die strijken, dan schafft dat. En de vrije is, wanneer die weten, je kijkt de nudel, wanneer hem daar is, die schuiven, dat schafft gij. Aber te tragen dan dat. En zo zal we zijn, dat we worden een getrag geven met de mensen. En wanneer we met de derg reden doen, dat dat woord wordt een getrag geven, dat ze dat door derg willen doen. De inradingsplan er is wat opstaan. Wie heeft dat immer een vrede, want dat kan een inradingsplan hebben voor de mensen met de schriftsteden door alles boven. Doe nu zie ik dat. Check hem al, hier zijn de schriftsteden alle, en nu zou je hem als kunt naar hoe wat fehlen daar. En wenn sie dann auf uns ankommen und sagen, ja, wie kann es sein, uns fehlt da noch was, dann teile ich immer so, dann ist es gut, wegen sie haben noch selbst mit der Bibel und nicht bloß wegen einem seine Wirt zu holen gekriegt. Und wie kann die entreißen durch ein Reden mit ihnen, so ist ein Freund. Einfach bloß mal, viele Mal in der Arbeit dann kriegen, dann sind die unter Pressure und die wissen nicht, was du angeht, wegen viele wissen auch, was du angeht und sind vielleicht so gewarnt, dat zij in de arbeidsdoelen zijn, ze zijn directeur oder iets zo wat, en dan hebben ze een beetje pressure. Had een Schiene aankrijgen, nee? Vielleicht hatten alle bekannt, wenn wir nicht gehorsam wären, an eine Schiene angehen und dann erst mal dudeln. Und wenn in der Arbeitsnacht kommen, wird dann falls ich dort fertig ist, die sind so nervös und die schweiten und down und wenn er die Rüd lädt, im Böten hab eins, wo ganz frei ist, mit ihr dann erst das, was ganz ist wird. Und ich brauche dort an eine Person, die dort durch das Zentrum, ich habe in der Arbeit in der Schweiz und die wir so anrühren und da ich beten mit denen und dann wird ich ganz geladen. Ich kriege mir den noch einmal in der Arbeit und dann Schweiz, der war am Wäsche hängen und da hat er gesagt, was ist die, wo am das ist das? Und sagt er, diese Arbeit ist bis viel zu klein. Ich weiß ich das. Und da hat er mir mit, was ihm geworden wäre. Und Rot hatte ich von John Elias angenommen, was ich in der Ferien mal lernen hat. Dat zij zich niet zelf onder druk vallen. En dat er tot ook doorgaan leiden, hoeveel wird zij bij God zijn. Dat alle mensen zijn wie zoveel wird bij God. Dat hebben ons gemerkt als zijn eigen beeld. Nee? En we zijn alle veel wird bij hem. Die zenden dat is niet veel. Dat is niet wird bij hem, maar als mens zijn we alle veel wird bij hem.
Und dort ist auch eine Weich für das Schaffen. Dann haben wir von diesen 5 Männern durch akzeptiert, waren dort nicht in Jesselchen, wir hier bloß am längsten haben vor mir ein Accident, dann habe ich mich auf Fuß gefangen. Dort wieder 2 davon ab Jan 1, der nicht hier. Hey, was geworden? Dann hat Max, dann hat Dieter, dann viele mal halbe Stellen, Frauen saßen dort, Dieter und Max. So Max, okay, speeden an, dann so weiter. Maar Bas en Dieter, dan zijn we zo beduurd, nee? Oké, aber hier nu in Jesselchen nennen. Ich habe dort nie als das gesehen, dort wir wirklich ein Paramedico sind für Gott. Heute nach Nero gesehen, für mich wird es sehr viel wert. Und dann erst dort unsere Leibhand geben, dort wir wollen Leibhand für Mensch. Und laut den sehen, wo immer Hans der Mensch sieht. Aber dort wir wollen Leib tue ich und den Namen in den Leib den Trag halten. Kijk mal, der Leib der bereicht alles. Dort laut ich sagen, was immer Hans verdeckt dort erst. Wenn dort ich Leib und Mensch noch kommt, dann bereicht dort weh. Und ich glaube, ich mit mir hier, ich habe dort ganz klar von der Experience daheim, wo wir dort durch, wo dort haft getan in uns. Ich kann hier mal, deswegen weiß ich doch. Aber der Leute haft dort einfach einmal gebräucht. Und also Tau erst und Tau und dann kriegst du einen Haken von somebody und sagt, Gott läuft die auch und haft mit wenig wir und das alle durch gebräucht. Weil du dort wie immer war, das kein Läuft tolig. Weil wenn ich nicht Leib habe, dann Gott doch wohl frei und noch mehr Leib wings. Das ist gedacht bloß Leib, ja. Und Nummer 3, den ganzen Welt Gottes tun. Nur nicht wo ein Punkt geben, was Weihnachten tun. Kreiden da und was mag dort sehr, dort wenn es nicht wollen, Kala Trash, das was ich getan habe. Dort wir reut sein, Gott, braucht mich aus dem in die Gefäß bloß für die und lot die Garbage zu nehmen, was immer Hans der Wellen und lot uns bloß brauchen. Wir wollen bloß in die Gefäß sein für Gott und lot die, was immer Hans der uns wollen vertalen, dass wir nicht wollen, nicht schwierig wollen für die Dinge und dass wir nicht dann doch noch waren, mit denen wir ab Jahren eng haben, weil wir die nicht hier weiten, was haben hier alles geschafft, aber lot wir uns brauchen aus dem Gefäß bloß, um dort einmal rüberbringen, dass sie kein frei wollen, ja. Und dann, Nummer 4, dort erst nicht mit anderen Erguven schaffen. Und dort schafft bloß nicht. Ich habe immer Ware geprüft, das nicht. Ich teile das mit Mädels, John und Kanada vorhin, sie fuhren dort hin und wohl haben Axel 12 Stunden gehen und dann dachte ich mir, so sei ein Traich, wo John Elias dort tut. Und dann sagte ich, hat ihn 12 Stunden gegeben, dann falls ich das so, nur nicht. Wenn ich das Gluten operieren, ich wollte, ich sollte nach Hause waren 12 Stunden geben, okay, ich war das da. Und da ich in mir so klar, alles was ich wie ein paar Monate nicht kann, dann war ich das da und ich war bloß so, dass ich das kann. Wenn ich das bloß einmal das schaffe, dann in mir schafft das viel leichter, ich kann geloten sein, du Mann. Der nächste Ding ist John Wohlmal, was hier, ich glaube, der hat noch was reden kommt. Ich habe mir mal ein Buch. Ich früher gesagt, da können Hana, früher hat er was, dort ich ihm wiedergeben. Was er kostet Säuer gieren haben und dort wie ein Buch, was heuhaft hauptgestaltet, wegen früher ich am noch Permiss oder so. Dann sage ich, das bloß die kostet dort nicht, so ist ich dort geben da. Das ist schon wohl dort. Na, ich sage, wenn die dort nicht was haben, dann ich soll wiedergeben, das gut, dann ich wage euch. Ja, die kostet mir nicht verstehen. Du sollst dort nicht so geben, als schon wohl, das ist die dort kostet. Da deine Guven brauchen nicht meine. Okay, dann kann ich verstehen, dann weiß ich, was er meint. So, wenn wir in anderen Sinne Guven wollen brauchen, was ihr dann wo wir dort nicht kennen, dann fällt uns die Menschen vor, und all sind es dort, ich habe an, und wie weiten gleich mal, wer wir sein, dann habt kein Model, wir kennen dort nicht tun. Und Nummer 5, den ganzen Vertrauen ab Gott, Vertrauen ab Gottes Führung, Gott wird dort tun. Ganz geloten sein, ab Gott sein Vertrauen, dass wir dort wollen können tun. Was soll ich sagen, ne? Aber dort tun, ist das dann auch? Kijk mal, 1. Petrus 5, 6 und 7 sagt, so damit ich euch nun unter die gewaltige Hand Gottes, damit euch erhielt zu seiner Zeit. Alle eure Sorgen werft auf ihn, denn sorgt für euch. Alle Sorgen ab Gott lo, er wird dort alle führen, das er dort will. Da wir redet haben. Renn alles. Ich war von der in der Klass gehen und ich war da reden, ich wollte dort mal eine Stunde reden. Aber Gott, du wirst mich rein ganz führen, so dass du dort warst.
Ja, ich soll mich wem kriegen von der und das sehr schwierig durch so, wo ich Gott vertrauen habe, auf was alle durchkommen. Und so sind sehr viele Dinge. Nicht? Meine Arbeit dort als Klassen geben, dann du mit Counseling im Zentrum und du das eine Affäre. Wo wird das down und wo wird das von der und sehr viele Mal an der noch kämpfen, der Schutz dicht wie der erst einfach um Klass gehen. Gott, dann haut mich nicht weiter. Und dort fehlt immer weiter, dass er dort haft, dass er was kann fallen vertrauen haben ab Gott.